Daar zijn we weer met de zomertourquiz van Omroep Zeeland. Leuk dat je kijkt. We zijn op Schouwen-Duiveland, Zierikzee om precies te zijn, op het Kraanplein, ja, in de prachtige binnenstad. En ik ben hier met Dick. Dick, waar kom jij vandaan? Ouderkerk. Ouderkerk. Ja. En hoe kom je dan in Zierikzee terecht? Nou, gewoon op de fiets. Op de Ik fiets. wist dat jullie kwamen. Ik dacht, ga kijken hoe ik ertussen kan. En hoeveel kilometer heb je er dan op zitten? Nou, zeg, op zijn hoog 7. Wind mee? Ja. Ja? Dus straks niet. Straks tegenwind. Ja, Maar goed, ja. dat is voor straks. We gaan eerst maar eens een quizje spelen. Je kent natuurlijk het memory spel met de Ja, kaartjes. ja, Nou, ja. dat gaan we spelen. Je krijgt zo 20 seconden de tijd om die kaartjes te bekijken. Ja. Dan ga je ze omdraaien. Als je het goed hebt, dan krijg je 10 punten. Dan gaan we een vraag spelen. En als je die goed hebt, dan krijg je er nog eens 40 punten bij. Maar als je de kaartjes draait en het is fout, Ja. dan gaan er 5 punten af. Duidelijk? Ja. Het komt dus vooral op concentratie aan. Geen zenuwen? Nou, Nee? doe me Dat niet. komt misschien gaandeweg nog. Wie weet. Nee, maak je vooral niet al te druk. Nee, het is maar Nou. een spelletje. Precies, iedereen thuis kan Ja. natuurlijk lekker meedoen. Ja. En laten we eerst maar eens even kijken naar die kaartjes. 20 seconden, Dick. En je ziet een kanon, en je Ja. ziet een wereldbol, en je ziet een dame op zee. Mosselpan, Michiel de Ruiter, de Zeeuwse vlag. Prent het allemaal in. Dansende mensen. En de tijd is om. Ja. We gaan eraan beginnen. Oké. Je krijgt 6 minuten op de klok. Je krijgt de kaartjes weer opnieuw. En dan is het een kwestie van draaien maar. En Ja. dan vooral natuurlijk goed Goed. draaien. Dus Ja. 3, 4. 3 en 4. Dat is inderdaad goed. We beginnen goed met 10 punten. Sport en ontspanning. Welk evenement vindt jaarlijks plaats in Sint Maartensdijk? Is dat A, de Ronde van Tolen? Of is dat B, de fietsvierdaagse? Of is het C, de wandelmars? Ronde van Tolen? Je mag natuurlijk gewoon een gokje wagen als je het niet weet. Hè? Ik hou het op zee. Op C, op de wandelmars. Nou, dan kijken we even fout. welke kleur. Ja, rood is nog nooit goed, hè? Nee, Nee. helaas. Jammer. Geen punten, Nee. maar je kunt wel weer punten verdienen met Ja. kaartjes om te draaien. 16, 17. 16 en 17. 2 keer de Zeeuwse vlag, dat heb je goed onthouden. Ja. Voor 10 punten. Dan krijg je een algemene vraag. In welke plaats in Zeeland kun je het Watersnoodmuseum bezoeken? Is dat A in Ouderkerk? Of B in Kerkwerven? Of C in Drijschoor? A, Ouderkerk. Bijna om de hoek. Ah, dat is natuurlijk Ja. goed. Hè? Dat is inderdaad Ja. bij jou om de hoek. Daar ben je vast wel eens geweest. Ik ben de vrijwilliger. Ja? Ja. Oké, dan gaan we kijken naar de volgende. Of je die ook zo snel weet. 4 en... Nummer 4 14. heb je al gehad, hè? Of 5 en 14. 5 en 14. Ja. Dus inderdaad 2 keer het kanon. Heel goed. Weer 10 punten erbij. Een geschiedenisvraag. Wat was de belangrijkste bron van inkomsten in Zeeland tijdens de Gouden Eeuw? Was dat A, de visserij? Of was dat B, de landbouw? Of was het C, handel? C, de handel. Handel? Denk jij? En dat is Ja. inderdaad 40 punten erbij, Dick. Ja hoor. Dan gaan we weer voor 10 punten bordjes draaien. Oeh. Concentreer je. Nummer 1 en nummer 10. Nummer 1, dat is een bol. En Nee. nummer 10, nee, het is niet Nee, hetzelfde. nee. 12. Ja, 12. 12. En wat hoort daarbij, hè? Ja, zo'nzelfde 15. landschapje natuurlijk. Ja. Nee. Nee. Een nieuwe poging. 11. Ja, dat is de mosselpan. En 1. Nee, dat was de wereldbol. Ja. Onthoud dat ook meteen even. 8. 8. Michiel. Michiel. En waar is die andere Michiel? Op 15. Op 15. Nee. Nee, dat zijn de dansende mensen. Jammer. 9. 9. Dat is die Zeeuwse kust weer. Van daarnet. Ja. Maar waar zat hij nou, hè? Bij 6. Was het 6? Nee. Nee, hij lijkt er wel een beetje op qua Ja. kleur. 15. 15. En 6.
En 6. Ja, Ja. dat is inderdaad een match. Ja. En dan krijg jij een vraag over amusement. Wat is de naam van de jaarlijkse visserijfeesten in Sint-Philipsland? Daar ben je misschien wel eens geweest. A, de Mosseldagen. Of C, de Visserijdagen. B, de Visserijdagen. Of C, de Oesterfeesten. Het lijkt Ik allemaal een beetje op vermoed van- elkaar, hè? Ik vermoed van de Oesterfeesten. De Oesterfeesten in Sint-Philipsland. Nee, ook visserie daar. Ja, dan gaan we weer terug naar de bordjes. Voor 10 punten. Het worden er steeds Nummer minder. 2 Nummer 2. en nummer Ja, waar zat die nou, hè? 13. Was dat 13? Nee, dat is Michiel. Ja. 8 8 en 13. en 13 is inderdaad 2 keer Michiel. Ja. Voor 10 punten erbij. Kunst en literatuur. Wie is de auteur van het boek De Zeeuwse Affaire? Is dat A. Jan Wolkers? Of is dat B. Marion Pauw? Of is dat C. Simone van der Vlucht? En je mag gokken, hè? Ja, houd maar bij. En jij gokkie. gokt op B. Ik gok al bij. En dan ben jij een hele goede gokker in dit geval. Want dan win je er zomaar 40 punten bij. Het was inderdaad Marion Pauw. Ja. En nu, die laatste bordjes. 18 18. De bol. en 1. En 1. Ja, dat was hem inderdaad. En een bol, ja, dat is natuurlijk een aardrijkskundevraag. Ja. Voor 40 punten. Hoeveel gemeentes heeft Zeeland? Zijn dat er A, 5? Of zijn het er B, 13? Of zijn het er C, 23? 13. Nee. Daar komt er heel vastberaden uit. Ja. En dat klopt. En nou denk ik dat we een beetje tempo moeten gaan maken. Want Ja. die klok die tikt natuurlijk maar door. Maar de bordjes worden ook steeds minder. 11 11. De mosselpan. en 2. 2. Nee. Waar 10. zat nou die andere mosselpan, hè? 10 10 en 2. en 2. Dat is wel goed. Ja. Ook al is het geen mosselpan. Dat geeft niet. We gaan naar taal. Wat betekent stik? In het dialect is dat A, heel. Of is dat B, matig. Of is dat C, weinig. Je zegt het vast zelf ook wel eens. Ja. En wat zeg je dan? Ja, steek weinig, maar dat, het is heel. Nou weet je het meteen, hè, Dick? Ja. Ja, heel weinig. 20 punten erbij. We kunnen nog snel een paar bordjes draaien. 12 De Zeeuwse kust. en 7. 7. Is dat de Zeeuwse kust? Nee. Nee, dat is de mosselpan. Oh, El. dan is de tijd op. Ah, Nou, maar je hebt wel heel veel punten, Dick. ja. 230. 230. Wat denk je zelf? Ik vind het wel leuk zo. Ja, toch? Ja. Ja, goed Dan gedaan, zet ik al heel hoor. vragen die Ja. dat ik zeg van ja, daar heb ik toch nooit van gehoord. Nou ja, maar goed. Ja. Dan heb je er misschien nog iets van opgestoken, hè? Ja, wie weet. Ja, ja, hoor. ja. Nou, jij kunt in elk geval terug op de fiets. Ja. En de volgende zo... Oh ja, natuurlijk. Jij krijgt natuurlijk wel... Die mag je de fietstas... Een kleedje. Voor als je naar het strand gaat. Ja, Een lekker kleed voor in Kom. het zand. kom maar nooit. Strand. Dan kan je hem voor thuis in de achtertuin gebruiken. Ja, Wij waren blij met jou. En wij zijn er met de zomertour natuurlijk ook weer. ja. Dus graag tot de volgende keer. Oké. En Dick, jij gaat terug op de fiets? Ik ga terug. Ja, Hard trappen? maar even, misschien nog even de stad in. Maar, Oh ja.